Mijn naam is Jan Jonker. Ik ben hoogleraar aan de Universiteit Nijmegen, aan de Nijmegen School of Management. In de afgelopen jaren heb ik gewerkt aan nieuwe businessmodellen. Rond dat idee van die nieuwe businessmodellen hebben wij onlangs een website gelanceerd waardoor studenten en docenten van hbo's mee kunnen werken in een project op het snijvlak van duurzaamheid, nieuwe business en toegepast onderzoek. Sinds die website live is, komen er een aantal vragen over dit project. Om tegemoet te komen aan die vragen geef ik met deze videofilm een korte uitleg. In dit project wordt gewerkt aan nieuwe businessmodellen. Een belangrijke vraag is dan, wat zijn nieuwe businessmodellen? Essentieel voor zo'n nieuw businessmodel is dat we met een groep mensen proberen meer dan één waarde te creëren. We noemen dat meervoudige waardecreatie. Het model hangt hier naast me en de kern van dat model is de businesspropositie of het aanbod. Wat hebben wij in de verkoop, zouden we kunnen zeggen. En om tot dat aanbod te komen kunnen we van boven naar beneden werken of van links naar rechts. Als we boven beginnen, dan zien we daar principes. Principes fungeren als een vorm van kompas en in het nieuwe businessmodel zijn er 3 principes die tellen. Collectieve waardecreatie, meervoudige waardecreatie en gedeelde waardecreatie. Die zijn leidend in het nadenken over de businesspropositie. Op de horizontale vlak beginnen we links en daar staat eigenlijk de vraag wat we willen ontwerpen. Wat voor soort model we willen ontwerpen, met wie we dat willen doen, met wat voor competenties daarbij nodig zijn, etc. En aan de andere kant staat de community, want in nieuwe businessmodellen wordt ervan uitgegaan dat we met een groeiende groep van mensen samenwerken aan waardecreatie rond de businesspropositie. Tot slot, de onderkant van het model is dat we bij het beoordelen van de resultaten niet alleen kijken naar economische waarden, maar ook kijken naar sociale waarden en ecologische waarden. Heel simpel, meervoudige waardecreatie leidt tot meervoudige opbrengsten en dat zouden we kunnen benoemen als de ware factuur. Het model wat hier hangt noemen we het klaverbladmodel en het is geen statisch model, maar een dynamisch model. Je kunt er horizontaal in redeneren, van links naar rechts of van rechts naar links. En je kunt van boven naar beneden redeneren of natuurlijk weer van beneden naar boven. Het is een levend model en de lesmaterialen op de website geven op alle mogelijke manieren instructies over dit model, hoe je ermee kunt omgaan, hoe je ermee kunt werken en hoe je er interviews mee kunt afnemen. Het doel van het project Nieuwe Businessmodellen is tweeledig. 1. Het zorgvuldig vullen van een database met initiatieven. En 2. Het uitschrijven van de meest interessante casussen. Het eerste punt, het vullen van de database, gebeurt aan de hand van een structuur die aanwezig is op de website Nieuwe Businessmodellen. De student komt met voorstellen voor een casus, al dan niet ingebed in de opdracht die hij samen met de docent of docenten heeft bepaald. Hij kijkt of een bepaald initiatief al aanwezig is en is dat niet het geval, dan probeert hij zo maximaal mogelijk de casus in te vullen. Door dat met heel veel hbo's te doen en met heel veel studenten te doen, groeit er langzamerhand een prachtige database met alle mogelijke materiaal over duurzame initiatieven in Nederland. Een tweede stap is dat afhankelijk van de opdracht en de wijze waarop het ingestoken is, studenten een selectie kunnen maken van casussen. Bijvoorbeeld, hoe zit het met energiecoöperaties in de regio's? Wat gebeurt er op het terrein van stadslandbouw? Of welke bedrijven zijn bezig met de circulaire economie? En dat een selectie uitverkoren kan worden voor het houden van een serie interviews. Voor die interviews is een interviewprotocol aanwezig. Vervolgens kunnen die interviews uitgeschreven worden tot een casus. De casus kan onderdeel zijn van een leerportefeuille, van een opdracht, maar er kan meer.
Nadat de docent de casus heeft goedgekeurd, kunnen wij kijken of we de casus kunnen publiceren op 2 verschillende websites. De websites van het project en de website Duurzaam Nieuws. Zo krijgt het werk van de student niet alleen waarde voor zijn opleiding, voor zijn opdrachten, voor zijn leerportefeuille, maar zo kunnen heel veel mensen kennis nemen van alle mogelijke initiatieven. Door middel van dit project, Nieuwe Businessmodellen, hopen we samen met studenten van hbo's en hun docenten in korte tijd de grootst mogelijke database te bouwen van initiatieven in Nederland. Het maakt dat docenten lesmateriaal hebben om op een zorgvuldige en gestructureerde manier programma's te maken rond duurzaamheid en toegepast onderzoek. En dat maakt voor studenten dat ze op een natuurlijke manier in aanraking komen met wat zo mooi heet New Ventures. En overal maakt het dat we met elkaar bijdrage leveren aan het zichtbaar maken van alle initiatieven die in deze maatschappij gevonden kunnen worden. We wensen iedereen veel succes en staan open voor alle vragen die er nog leven.